Op dit ogenblik hebben we 6 kerncentrales van de 7 niet aanwezig. Tihange 1 zou terugkomen zodat we tegen januari wat meer kernenergie terug aanwezig hebben. Maar dan is het verbruik ook hoger. En het ontbreken van die kerncentrales, die duidelijk een onbetrouwbaar karakter hebben omwille van hun leeftijd, dat is een oorzaak van onbetrouwbaarheid van levering en dus onbetrouwbaarheid van het systeem. Op korte termijn is de oplossing roeien met de riemen die er zijn. Eigenlijk paniekmaatregelen, anders kan ik het niet noemen, dat men oude gasturbines terug uit de olie haalt. Dit is gewoon een schande. Ik wil nog niet spreken over die stroomboten, wat een oplossing is voor ontwikkelingslanden. Maar op dit ogenblik is het pure paniek en puur met de open kraan dweilen. Op middellange termijn moeten we overgaan naar het bouwen van gascentrales. Die gaan gebouwd worden volgens mij best op basis van het uitschrijven van concessies. 7 concessies van 600 megawatt hebben we ongeveer nodig. Op die concessies kan de markt dan bieden. Dan heeft men een marktprijs voor die concessie in plaats van capaciteitsremuneratiemechanismen waarbij men geld geeft zonder veel meer randvoorwaarden daaraan en op die manier op een marktgebaseerde wijze de juiste centrales in de markt gaat zetten. Y aura-t-il de la lumière cet hiver? Le fait que la question se pose indique la gravité de la situation actuelle du parc belge de production d'électricité. Notre pays traverse une période où plusieurs centrales nucléaires sont indisponibles simultanément. Il est certain que, pendant l'hiver, celles-ci contribuent de manière importante à la sécurité d'approvisionnement. À la fin du mois de septembre, nous avons appris que les centrales nucléaires de Tihange 2 et Tihange 3 seraient indisponibles pendant tout l'hiver, ce qui venait en plus de l'indisponibilité des centrales de Doel 1 et 2 jusque dans le courant du mois de décembre. Donc on a tout de suite compris que le problème était grave et bien que nous ne soyons pas à l'origine du problème, comme nous sommes responsables de l'équilibre du système électrique, nous avons tout de suite évalué les conséquences et on a pu estimer quelle serait la capacité de production supplémentaires qui seraient nécessaires dans le courant de l'hiver pour pouvoir passer l'hiver en toute sécurité. Alerté par l'analyse d'Elia, le gouvernement fédéral a créé une task force conduite par la ministre de l'Énergie Marguem. Depuis lors, de nombreuses mesures ont été envisagées pour maintenir la sécurité d'approvisionnement. Er is een taskforce opgericht op niveau van de overheden, waaraan Elia ook deelneemt als expert. Dus daar komen allerlei maatregelen op tafel, die dan door ons ook geanalyseerd worden om te zien in welke mate die bijbrengen. En dat maakt dat op dit moment de toestand toch geëvolueerd is van uiterst moeilijk naar een situatie die in aantal weken die moeilijk gaan zijn en in het niveau van de moeilijkheid toch beperkt is. Voor de situatie na nieuwjaar voorzien wij toch dat de importmogelijkheden minder gunstig gaan zijn dan voor nieuwjaar. We zitten dan in een volle winterperiode en ook een aantal buurlanden gaan dan meer stroom nodig hebben. Dat betekent dat wij eigenlijk oproepen aan de overheid en aan de marktspelers om focus te blijven leggen op die situatie na nieuwjaar en ook voor die periode nog oplossingen te gaan zoeken en bijkomende megawatt. Entre-temps, la situation du réseau d'électricité belge est suivie de très près. Toutes les semaines, une analyse est effectuée sur la base de différents paramètres. Als we bijkomende maatregelen nodig hebben, dan moeten wij dat minstens een week op voorhand kunnen beslissen. Dus gaan we elke week alle parameters samenleggen, verwachte productie, productiepark, maar ook productie uit hernieuwbare energie. En die gaan we dan eigenlijk vergelijken met de verwachte verbruik in België. Het verschil tussen beide toont aan in welke mate dat we afhankelijk zijn van import van energie uit de buurlanden. Pour se préparer aux situations d'urgence, Elia fait des exercices réguliers. Il existe un vaste plan de crise en cas de pénurie. D'autres scénarios sont aussi simulés en détail. Een crisissituatie op ons elektriciteitsnet gaan wij op 3 niveaus gaan managen. Je hebt de infrastructuur, onze mensen ter plaatse. Je hebt een heel belangrijk communicatieaspect. En ook hier vanuit het Nationaal Controlecentrum wordt dan het volledige elektriciteitssysteem gemanaged. Het is belangrijk dat we zo'n crisissen af en toe oefenen om echt klaar te zijn mocht het in het echt gebeuren. Hopelijk niet.